ik wil het hebben over Europa. Want we zijn een leuk continentje, maar ik heb het gevoel dat niet iedereen ons even serieus neemt. I think they're weak. They're not doing a good job. Europe is not doing a good job in many ways. They're not doing a good job. I want to ask They you talk about too that. much. Is ook irritant als mensen te veel praten. Nou, Trump vindt Europa dus zwak. En dan kun je denken, laat die kleuter. Hij zegt maar wat. Maar het is natuurlijk wel een belangrijke kleuter. En een gevaarlijke, want we hebben het allemaal meegekregen. Hij wilde laatst natuurlijk Groenland van ons afpakken. Zo zwak vindt hij ons. En nee, uiteindelijk heeft hij het niet gedaan. Europa was in paniek. We hebben gedreigd met keiharde economische sancties. De handelsbazooka. Die big bazooka. Ja, die ja. En dat lijkt te hebben gewerkt. De beurzen schrokken zich rot. Rutte likte nog 1 keer aan het kontje van Trump. En Trump krabbelde terug. Voorlopig. Want iedereen snapt, dit houdt niet op. Er komen zeker weer nieuwe conflicten. Die man die hoeft maar 1 keer op een Lego-blokje te staan en hij legt Kopenhagen in de as. Nou, in de Amerikaanse veiligheidsstrategie staat zelfs letterlijk dat Europa zwak is en dat we geen zelfvertrouwen hebben. En volgens mij klopt dat ook wel. Europa heeft weinig zelfvertrouwen. Maar is dat terecht? Is Europa echt zo zwak als Trump beweert? Want je hoort de laatste tijd veel verschillende dingen. Hè? Dan weer Europa is zwak, dan weer Europa is veel sterker dan we denken. Maar hoe zit dat nou? Nou, dat wil ik weten. Dus ik trek mijn jasje uit en ik stroop mijn mouwen op. Het is tijd voor... Yes, niet uit donderdag! En vandaag... Ze zijn opgestroomd. Vandaag dus over de vraag... kan Europa een vuist maken tegen het Amerika van Trump? Nou, eerst het goede nieuws. Wij zijn met meer. Kijk, in de VS wonen 342 miljoen mensen... maar in de EU wonen er 450 miljoen. Dus dat is veel meer. Waarom gaat die weegschaal nou niet? Oh, zij zijn natuurlijk wel veel zwaarder. Ja, oké. Ja. Nou, dan geld. Geld dan, ook belangrijk. Amerika is de grootste economie ter wereld. Kijk, verreweg zelfs. China is de tweede en dan op grote afstand pas Duitsland. Maar als je de landen van de Europese Unie bij elkaar optelt... dan krijg je een heel ander beeld. Hier, check. Nu staan we opeens op plek 2. En als je de rest van onze Europese vrienden er ook nog bij doet... het Verenigd Koninkrijk, never forget, still miss you... Noorwegen en Zwitserland en zo, dan gebeurt er zelfs dit. Hallo, motherfuckers! Moet je kijken wie er na de zomervakantie ineens een hoger tafeltje nodig heeft. Hallo, hallo. Nou, en voor Amerikaanse bedrijven is Europa dus extreem belangrijk. Want ja, in India wonen natuurlijk veel meer mensen... maar wij hebben per persoon wat meer te besteden. Zoals deze gast. Wie Tim kent, die kijkt altijd eerst even naar zijn sneakers. Hij heeft 195 paar. Hoeveel geld staat er hier? Als je het echt in de winkel zou moeten kopen... denk ik dat je hier 30.000 euro aan schoenen hebt staan. Zo. Wow. Ja, klinkt cool, 195 paar sneakers... maar in de praktijk ziet je huis er dan gewoon uit als het magazijn van de Foot Locker. Nou, Amerikaanse bedrijven verdienen heel veel geld in Europa. Ook doordat ze hun spullen hier extra duur maken... tot grote verbazing van Amerikaanse toeristen. I was so shocked to see that Levi's jeans are over $100 here in France. In America, we always grew up wearing Levi's pants, and they would cost maybe, $30 to $40. It's crazy to me because I've never pictured Levi's being a luxury brand. Ja, dat is bizar, toch? Alsof je hoort dat er in Los Angeles allemaal superhippe kuppensoeprestaurants zijn. Waar je 3 maanden van tevoren moet reserveren. 4 o'clock? No, we're full. Maar het is niet alleen kleding. Voor bijna alle Amerikaanse multinationals is Europa veruit de belangrijkste buitenlandse markt. Dus daarom werkte het laatst ook zo goed om te dreigen met... Die big bazooka. Precies, ja. Want daardoor zou Amerika hier geen spullen meer kunnen verkopen... en dat zou ze echt heel veel geld kosten. Dus dat is echt een wapen dat wij hebben. Alleen, helaas voor ons, werkt dit andersom precies net zo hard. Sterker nog, het werkt harder. De VS kopen meer van ons dan wij van hen. Dus als wij met een Nike-heffing komen tegen hen... dan komen zij met een Adidas-tax tegen ons. Dan doen wij een cola-tax, komen zij met een taxi-tax. Doen wij een Mac-tax, komen zij met een Axe-tax. Wij met een Pepsi Max-tax en zij met een Tex-tax. En ja, dan is het echt oorlog. Dan moeten we die hebben. En kijk, uiteindelijk is zo'n handelsoorlog voor iedereen verschrikkelijk. Maar voor nu is de les in elk geval... ja, Europa kan Amerika serieus pijn doen... al gaat het onszelf minstens net zo hard raken. Maar
Misschien kan het wat slimmer, want er zijn ook dingen die wij maken die zij niet kunnen maken. Zoals normaal brood met vezels erin. Of kaas die naar kaas smaakt. Maar ook grotere dingen zoals schepen. The U.S. has just 4 public shipyards left, down from 11 after World War II. Shipyards back in the U.S. are jammed. Too few docks, too little capacity. Ja, de VS maakt bijna geen schepen meer. Zelfs voor marineschepen hebben ze onze hulp nodig. Hier, eind vorig jaar, Amerikaanse marine bestelt 35 door Damen ontworpen landingsschepen. En Damen, dat is een Nederlands bedrijf uit Gorinchem. Dit is trouwens een van de bazen van Damen. Kom maar Damen, heet hij. Kom maar Damen. Enige scheepsbouwer ter wereld met een volwaardige openingszin als naam. Kom maar Damen. Althans, je hebt natuurlijk ook nog de Ethiopische fabrikant... Hi ladies, here am I. En die Filipijn, come to papa. Oh ja, je had ook nog die Zweedse scheepsbouwer. Deed het pijn toen je het uit de hemel kwam vallen. Maar goed, wij hebben dus Damen die ontwerpen schepen voor de Amerikaanse marine. En de reden waarom de VS zelf geen schepen bouwen... is dat ze zelf geen dingen vervoeren. Want het vervoer van hun handelswaar, dat doen wij. Hier, de grootste vervoerders van zeecontainers zijn Europese bedrijven. En ook de schepen zelf zijn voor een groot deel in Europese handen. Kijk, de VS is dat dunne rode streepje. Die doen niks. Oké, dus Amerika heeft onze schepen nodig. Nice. Nou, wat hebben we verder nog om Amerika pijn te doen? ASML natuurlijk. Onze trots. Europa's grootste bedrijf. Zonder chipmachines uit Veldhoven is Amerika nergens. En geloof me, dat weten ze. Hopefully we'll continue to make more chips in the US. But at the end of the day, you're all going to have to turn around to ASML and use their lithography machines to manufacture. Ja, de grootste economie ter wereld drijft op een apparaat uit Veldhoven. Toch een beetje alsof Taylor Swift niet kan optreden zonder een snarenmaker in Zundert. Dus, met een gerichte boycott van schepen en chipmachines... kan Europa de VS wel echt hard raken. Maar ja, je voelt hem al aankomen, wat als ze dat ook bij ons doen? Nou, dat wordt pas echt een bloedbad. Want andersom zijn we nog veel afhankelijker. Voor vloeibaar aardgas bijvoorbeeld. Zonder Amerika zitten wij letterlijk in de kou. En dat is best wel ingrijpend. Maar wat we nog harder nodig hebben, dat is natuurlijk Amerikaanse tech. En dat hoor je de laatste tijd vaker. Hè? Zonder Amerikaanse clouddiensten en software zijn we nergens. Echt, onze hele overheid draait op Microsoft. Letterlijk elke Nederlandse ambtenaar logt om 9 uur 's ochtends in op Amerikaanse software. Nou, niet elke trouwens. Sommigen pas om 10:30. Dus even op een rijtje. Voor zowel importtarieven als een boycott geldt... Europa is heel sterk. We kunnen Amerika keihard raken, maar zij ons nog veel harder. Oké, nou hoe zit het dan met defensie? En dan bedoel ik niet dat we met Amerika gaan vechten... maar wel, wat als zij ons in de steek laten? Hè? Dat ze uit de NAVO gaan, dat wij Poetin moeten tegenhouden... zonder Amerikaanse steun. Kunnen we onszelf een beetje redden? We vragen dat aan de woordvoerder van Trump. And if anyone thinks here, again, that the European Union or Europe as a whole can defend itself without the US, keep on dreaming. You can't. Good luck. Good luck? Dat is jouw werk, mafkees. En jij hebt destijds zelf ons leger wegbezuinigd. Dat je thuis de hele ijskast leegvreet en dan zegt... oh, jullie willen ontbijten. Nou, good luck. Maar ja, Rutte heeft wel gelijk. Helaas. Zonder de Amerikanen zijn we nergens, zegt ook deze expert. Als Amerika zich terugtrekt, hebben we een probleem met luchtoverwicht. We hebben een probleem op het gebied van elektronische oorlogsvoering. We hebben een probleem op het gebied van lange afstandsraketten. Ja, veel informatie, maar ik hoor vooral het woord probleem. En we hebben heus wel goede spullen, hoor. Bijvoorbeeld de F-35. Dat zijn topstraaljagers, maar wel Amerikaans. Hey, en check dit. Washington zou kunnen besluiten om buitenlandse gebruikers van de F-35... geen software-updates meer te geven. Wauw, en dan? You can start the fighters. Of course, you can take off. But it's impossible for you to use the armaments, the weapons. You cannot use the software. Nee dus. En dit is een grappig Frans mannetje, dus misschien maakt het niet superveel indruk. Maar hij zegt dus, als Amerika ons saboteert met die updates... kunnen onze straaljagers niet meer schieten. Straks hebben we die dingen nodig bij een operatie waar Amerika niet achter staat. En dan komen we eraan. Zo, oké, target in zicht en vuur. Kut. Vuur. Wat? Het lukt niet. Vuur. Ah! Dit is zo onhandig.
Maar het gekke is, staatssecretaris Gijs Tuinman maakt zich er geen enkele zorgen over, want alles heeft software. En het maakt mij niet zo heel veel uit wie of wat gaat over software-updates. Daar heb je altijd een kwetsbaarheid. Maar die zit in elk systeem. Overal waar software in zit, software is op een gegeven moment out of date. Ja, dat klopt. Maar als mijn slimme ijskast niet goed update, dan wordt de margarine een beetje lauw. En als de software van de F-35 het niet meer doet, dan staat Poetin op de dam. Oké, dus economisch kunnen we zeker wel een vuist maken, maar militair gezien zijn we op een paar cruciale punten nog volledig afhankelijk van Amerika. Goed, hoe zit het dan met onze politieke slagkracht? Hoe sterk staat Europa daar? Nou, het goede nieuws, de politiek is inmiddels wakker. Europa probeert zo snel mogelijk op eigen benen te staan, met meer geld voor defensie, minder afhankelijk zijn van Amerikaanse software en, vorige week nog, een groot handelsverdrag met India. Kijk dan, hier, gezellige boel. Heeft 20 jaar geduurd om dat verdrag te sluiten en vervolgens 2,5 dag om die handjes weer uit elkaar te peuteren. Maar het was het waard. Dus uiteindelijk zal Europa hopelijk iets minder afhankelijk zijn, waardoor we iets harder kunnen zijn tegen Trump. Maar dan nog is de vraag of wij, als groepje landen, ooit één duidelijk signaal kunnen geven. Want ik zeg steeds we, maar die we is in Europa vaak best wel ver te zoeken. En we hebben natuurlijk geen echte leider en we willen allemaal wat anders. En laatst was er nog zo'n handelsdeal, maar dan met Zuid-Amerika. Maar die is op het laatste moment toch weer uitgesteld, omdat de Europese boeren bang zijn voor concurrentie. En zo gaat het altijd in Europa. En weet je nog die Bink Mazuka? Ik deed het even zelf, want Maarten van Rossum is naar bed. Als we die handelsbezoeken echt willen inzetten, dan krijgt de Europese Commissie eerst 4 maanden de tijd om onderzoek te doen. Daarna moet een ruime meerderheid van de lidstaten instemmen. En dan krijgt de Commissie 6 maanden de tijd om maatregelen te kiezen. En op basis daarvan mogen landen opnieuw stemmen. Tegen die tijd heeft Trump op Groenland de 100ste KFC geopend. Dus ja, het is natuurlijk heel erg leuk dat wij allemaal verschillende landjes zijn, met allemaal onze eigen taal en onze eigen cultuur en kaas en wijn en boeren, lobbygroepen, parlementen, premiers, presidenten. Maar het is verschrikkelijk onhandig als je een sterke vuist wil maken tegen de Verenigde Staten. En als we iets weten van Trump, is het dat hij alleen respect heeft voor sterke leiders. Daarom heeft hij deze jongens ook zo hoog zitten. Trump heeft alleen respect voor harde leiders en die hebben wij niet. Europa heeft niet één sterke leider die namens ons allemaal met zijn vuist op tafel kan slaan. Ik kwam een foto tegen en die zegt eigenlijk alles. Hier. Nee, niet deze. Nee, ook niet deze, nee. Het is een ander mapje, jongens, denk ik. Maar het is wel gelukt trouwens uiteindelijk, wil ik even gezegd hebben. Ja, deze, ja. Dit beeld. Dit is eigenlijk het hele verhaal in 1 foto. Dit was vorig jaar. Europa had een schoolreisje naar het Witte Huis. En Trump zit lekker te vertellen wat er volgens hem, althans volgens Poetin, met Oekraïne moet gebeuren. En Europa, ja, die zit een beetje te luisteren. Wie van die Europese leiders ziet eruit alsof hij met zijn vuist op tafel gaat slaan? En we gaan ze even bij langs. Die achterste man daar met die bril, dat is Keir Starmer van het Verenigd Koninkrijk. Die is misschien wel de minst populaire Britse premier ooit. En moet mogelijk binnenkort zelfs aftreden. En misschien nog wel pijnlijker qua reputatie, hij heeft dezelfde hobby als Dick Schoof. En sowieso kan Starmer sinds de Brexit natuurlijk niet meer namens Europa spreken, of laat staan met zijn vuist op tafel slaan. Nou, dan krijg je Meloni van Italië. Best wel een sterke leider, maar toen haar laatst gevraagd werd, doe eens wat tegen die Trump, toen zei ze dit. Dobbiamo prendere distanze nel senso che dobbiamo uscire dalla NATO, dobbiamo chiudere le basi americane, dobbiamo rompere i rapporti commerciali, dobbiamo assaltare i McDonald's, non lo so. McDonald's bestormen? Dat zou ik wel willen zien, toch? Handen omhoog! Prima, mag u even doorstormen naar het eerste raam. Nou, naast Meloni zit dan Ursula von der Leyen. Die spreekt officieel namens de EU. Soort van. Alleen de EU is dus verdeeld en ze heeft geen leger. Dus ja, dan neemt Trump je sowieso niet serieus. Nou, dan krijgen we Friedrich Merz. Hij verstopt zich daar een beetje, maar hij is de baas van Duitsland. De grootste economie van Europa. Alleen Duitsland is de laatste 80 jaar een beetje terughoudend met grote gebaren op het wereldtoneel. Bovendien, volgens mij moet je Merz sowieso niet met zijn vuist op tafel laten slaan, want hij is niet zo handig. Anderen Termin zuvor gab es bereits Kuchen. Ja. Als je dit ziet, kun je eigenlijk alleen maar denken, mag je nog eens? Anderen Termin zuvor gab es bereits Kuchen. Oké.
We gaan door, want naast Merz zit president Macron van Frankrijk. Die heeft als enige in dit gezelschap echt het gevoel dat hij Europa kan leiden. Hij wil ook dolgraag een vuist maken tegen Trump, maar hij heeft 2 problemen. Ten eerste is hij ook extreem impopulair in zijn eigen land. Over een jaar moet hij sowieso weg trouwens. Maar misschien nog wel belangrijker, laatst had hij iets aan zijn oog en droeg hij dus een tijdje een zonnebril. Ontzettend cool natuurlijk, maar volgens mij was Trump niet heel erg onder de indruk. Emmanuel Macron, I watched him yesterday with those beautiful sunglasses. What the hell happened? What the hell? Dit schiet niet op. Nou, dan hebben we nog 1 troef. Dat is deze meneer. De Finse president Alexander Stubb. En dan denk je, oké, een Fin. Maar hij is dus een van de weinige Europese leiders waar Trump nog een beetje naar luistert. Kijk, hij is een van Trumps favoriete gesprekspartners. Ze gaan ook samen golfen en zo. Dus die zijn best wel close. Maar ook weer niet zo close dat Trump hem zou herkennen als hij bijvoorbeeld recht tegenover hem aan tafel zou zitten. President Stubb of Finland, and he's somebody that, where are we here? Where? Right here. Oh. Ja, daarvoor heb je dan de hele dag met die oranje gek in een golfkarretje gezeten. Dit is zo'n treurig en vernederend plaatje voor Europa. Oké, dus kan Europa nou een vuist maken? Ja, economisch gezien zijn we sterker dan we denken. Amerika kan ons hard raken, maar wij hen ook. Nou, qua defensie zijn we sterk, maar nog wel heel afhankelijk van Amerika. Digitaal zijn we echt hopeloos afhankelijk. En politiek is Europa veel te verdeeld. Dus ja, dat is de situatie. We zijn sterk, maar uiteindelijk zullen we het afleggen tegen... hou nou toch op, jongen! What the fuck? Echt? Oh nee, Jonathan. Dat is goed. Kom maar. Wat ben je nou... Echt? Jonathan, ja. Wat ben je nou allemaal aan het doen? Wat zit je ons nou weer allemaal de put in te praten? Nou, als je alles op een rijtje zet, dan is Amerika gewoon veel sterker. Ja, vanwege 1 domme groepsfoto. Want het is toch wel echt een pijnlijk beeld, toch? Ja, het is heel pijnlijk. Er zijn ook andere foto's. Hè? Hier, dit, moet je zien? Ook een domme foto, ook een pijnlijk beeld. Zegt ook alles. Wat? Ja, of dacht je van deze? Hier, moet je kijken. Wat? Ja, hier. Nou, links de Eiffeltoren, rechts de Twin Towers. Waar dan? Ja, waar dan? Nergens ingestort, pijnlijk, gênant, zegt toch alles? Ja, oké, maar dit slaat helemaal nergens op. Het is toch heel simpel. Trump is sterker dan wij. Ja, maar daar gaat het niet om. Kijk, als ik 1 ding geleerd heb, hè, op straat... Op straat? Ja, het gaat niet om wie de grootste vuisten heeft. Het gaat erom dat die ander denkt... met jou wil ik niet vechten, weet je wel? Want jij doet het echt. Voor hem ben ik bang, weet je wel? Dus voor wie ben jij bijvoorbeeld banger? Grote kerel, 2 meter, hè? Maar koophuis, hè? Gezin, heel gelukkig, mooie kleertjes. Of zo'n ventje, hè? Die scheid heeft, die niks te verliezen heeft... en die meteen zo hap uit zijn eigen arm neemt. Voor wie ben je banger? Die laatste, denk ik. Ja, precies. En daarom krijgt Kim Jong-un zoveel respect en wij niet. Omdat je weet dat hij het doet. Je weet dat hij gek is. Hij drukt sowieso op die knop. Ook als hij daarmee 20 miljoen Noord-Koreanen zo mede dood insleurt. Hij doet het. Oké, dus jij wil Europa laten leiden door een wrede dictator? Je tegenstander moet denken dat jij knettergek bent. Beetje zoals jij. Kijk uit! Wat? Kijk uit! Ik doe het! Ja, ik doe het! Ja, volgende gaat in mijn gezicht. Ik doe het echt, ja! Oké, maar wie moet Europa dan leiden? Nou ja, Macron is een goede optie. Hij is gehaat, dat is goed. Hij heeft niks te verliezen. Alleen die bril moet af. Moet je heel veel kijken hoe hij eruit ziet zonder bril. Jezus, dat oog! Dat is goed, dat is goed. En dan doet hij een ooglapje op zijn goede oog... zodat Trump wel moet kijken naar dat enge oog. Doodeng. Ja, en we lachen nou allemaal een beetje om Meloni... maar die zit wel op het goede spoor. Ik bedoel, als heel Europa... als die nu een McDonald's binnenvallen... hè? Gewoon iedereen. Alle personeel doodschieten. Allemaal door de gehaktmolen. En die serveren we dan op de volgende NAVO-top... zo door de spaghetti bolognese van Trump... Laat hij ons wel een tijdje met rust, hoor. Jonathan, dit kun je toch niet menen? Oh, nee? Nee. Heb je gek, hè? Ja, dat weet ik. Want wat is dit dan? Ja, what the fuck? Nee! Ja! Wat doe je? Nee! Wat doe je? We gaan afronden! Jonathan van het Rijn!
de show. Afleveringen zijn terug te kijken op Videoland. Fragmenten op YouTube. Dit was Lubach, ik was Arjen. Veel plezier met je weekend en we zien elkaar maandag.